Ik hou de brochure er maar even voor. Dan weet je direct waar ik het vandaag over ga hebben met je. Nieuwe brochure. Investors in People Nederland. De vertegenwoordiging van het Investors in People model in Nederland. Het TNO Company. Onderdeel van TNO, voor zover je dat nog niet wist. Breng je een nieuwe brochure uit. Voortbouwen op de standaard. De brochure die beschrijft de nieuwe aanpak. Ik heb in het Investeren in Mensen blog, het rendement op het investeren in Mensen blog, maar ook in het Management Pro blog, al enkele weken terug aandacht besteed aan het feit dat ook wij in ons land de nieuwe aanpak van het IIP-model introduceren. Sinds 2009 werken de Britten er al mee en met succes. Ik zal waarschijnlijk zelfs later deze week een enkel rapport van het UK CES, wat dat is leg ik dan wel uit, de moederorganisatie van het IIP-model in het Verenigd Koninkrijk, zal ik aanhalen waarin ze aantonen dat de new approach veel effect heeft gehad voor Britse ondernemingen. Nou, dankzij deze brochure kun je er nu ook in Nederland iets meer over lezen, als je tenminste vindt dat op de site van IIP.nl en ook in mijn blog er nog onvoldoende informatie staat. Je kan hem bestellen. Heel even in het kort. Het is 22 pagina's. Wat staat erin? Eerste pagina, hoe kan Investors in People u helpen? Het verbeteren van uw bedrijfsvoering. We noemen het Continuous Business Improvement. En er staat ook in waarom het de meest succesvolle aanpak is van organisatieverbetering. Kan je zeggen, je pretendeert nogal wat. Nou, het is door wetenschappelijk onderzoek bewezen dat het de meest succesvolle aanpak is. Alleen in Nederland is het nog nauwelijks bekend, zeg ik dan altijd maar. Het staat er ook in. Het is gebaseerd, de organisatieverbetering, op het actief betrekken van de medewerkers. Daarin zit de kern van het model. We betrekken je managers, je medewerkers, expliciet bij de nulmeting en bij het IIP-assessment. Op enig moment wordt er hier gesproken van een erkenning, een bronzen, gouden en zilveren erkenning die je kan behalen. Ben je een gouden investor in people, nou dan, dat is eigenlijk top werkgeverschap. Daar kan geen enkele andere erkenning tegenaan, zeg ik dan maar. Het is niet zozeer wat wij er dan van vinden als IIP practitioners. Nee, het is datgene wat je managers en je medewerkers, met name die laatste groep, vinden van jouw organisatie. Nou, wie wil dat niet zijn? Nou, de nieuwe aanpak wordt erin beschreven, de indicatoren worden erin genoemd, de keuzes die je kan maken, want Investors in People, het is altijd maatwerk. Lees het blog, ik heb er een synopsis op gezet, je vindt in het kort twee pagina's nader uitgelegd met aanvullende informatie. En de brochure zelf is te bestellen bij IIP.nl. Veel leesplezier en heb je vragen, ik hoor het graag.